Al sinds 2006 vindt het Zeeuws kampioenschap chaserijden plaats. Dit jaar in Aagtenkerken. Het is de traditionele afsluiting van het ringreisseizoen in Zeeland. En het is een dag vol folklore met mooi aangeklede deelnemers en mooi versierde paarden. Chaserijden wil zeggen dat we hier vandaag met een paard en een tweewielig rijtuig proberen zoveel mogelijk rondjes te rijden. Waarbij de heer het paard stuurt en de vrouw probeert zoveel mogelijk ringen te steken vandaag. Het paard dient dravend onder de ring door te gaan. Dat is eigenlijk een van de belangrijkste regels. Op het moment dat hij galoppeert of stapt, dan wordt de ring afgekeurd. Nou, er doen vandaag zo'n 40 chasen mee. Is dat een beetje hetzelfde als de afgelopen jaren? Ja, zeker. Dat is wel een beetje het gemiddelde aantal deelnemers wat meedoet aan deze wedstrijd. Het kan wel eens in één keer fluctueren. Maar het is wel leuk, ja. Je bent met paarden bezig en ja, dat vinden we leuk. En de folklore vinden we leuk. Dus ja, alles bij elkaar en een gezellige dag, dat is ook veel waard. Nou, ik vind gewoon de sfeer vind ik leuk. Ik vind het mooi, al de dracht, ja, dat vind ik allemaal mooi om te zien. Nou ja, het is een combinatie dat je samen meedoet. Dus de man die mag mennen en de vrouw die mag steken. Dus dat geeft een bepaalde band natuurlijk. De afgelopen 2 jaar zijn jullie Zeeuws kampioen geworden. Hoe staat het er nu voor? We hebben ze op het moment nog allemaal. Dus we zitten nog op koers. Vandaag draait het uiteindelijk om de ringen en het Zeeuws kampioenschap. Maar daarnaast hebben we ook nog de prijzen voor de versiering. Daarbij verdelen we de groep in 2 categorieën. En dat is de categorie trekpaarden en de categorie overige rassen. Daar hebben we 3 prijzen voor per categorie. Waar letten jullie dan op? Ja, dan wordt er gekeken naar diverse facetten. De manier waarop het paard versierd is, waarop de chase versierd is. Hoe het totaalplaatje eruit ziet. Maar ook de gangen van het paard worden bijvoorbeeld beoordeeld. Ik heb 2 rokken aan en dit is een beukje en een avonddoekje en 2 butjes. En ben je lang met je haren bezig geweest? Zit zo'n mooie krul in? Ja, vanochtend zijn ze wel een tijdje mee bezig geweest. Ik denk een uurtje ongeveer. Dus dat doe je niet zelf? Nee. En zijn dat jouw echte haren? Ja, dat zijn mijn eigen haren, ja. Dus dat is niet bij iedereen, hè? Nee, klopt. Sommigen die hebben inderdaad nephaar, ja. Ja, dat vind ik prachtig. Ja. Mijn moeder heeft het ook gedragen, dus ik zie wel of het netjes is of niet. En hoe lang bent u met uw haren bezig geweest? Nou, ik heb iemand die helpt me. Ja. En dat is meestal zijn we een uur bezig. En dan een kwartiertje voor de kleding en 3 kwartier met de muts en het haar. Er zit veel werk aan. Je doet dat allemaal en vooral met de zondags en dan met die mutsen moet je allemaal stijven en plooien en weet ik wat allemaal. Maar dat kon ze zelf ook niet. Vroeger ging mijn broer dan met een zakje en dan zaten die bovenmutsen en dan was er weer een vrouwtje op dorp, die deed die weer plooien. Zo ging dat. Ja, dat zit van achter, zijn allemaal kleine plooitjes. Het gros van de deelnemers komt hier van Walcheren met een enkele combinatie vanuit Zuid-Beveland. Maar dan houdt het wel een end op. En qua publiek? Ja, het publiek is wel heel divers. Je ziet het heel veel vakantiemensen hier zo. Duitsers, Nederlanders die hier met vakantie zijn, die toch dit schouwspel willen aanschouwen. En daar toch wel graag een middagje voor uittrekken om hier wat rond te kijken. Ik kom uit Zeeuwskerken van Walcheren. En ik vind het altijd prachtig. En waarom dan precies? Tilgebeuren. De dracht, de zees, de paarden in het bijzonder. Maar ook het paarden dat in de wagen zit. Hoe gaat het tot nu toe?
Nou, het gaat eigenlijk heel goed. We hebben ze nog allemaal. Allemaal nog, dus jullie zijn nog in de race. Ja, we zijn nog in de race. Wel spannend, maar we proberen het vol te houden. Een applaus voor de vierde bekerwinnaars van vandaag. Uit Zuid-Hollanden, Rian Jansen en Jos Visser. Nou, we zijn hier op vakantie. En toen lazen we dat, dus zodoende zijn we hier om te kijken. Eerste keer dat jullie dit zien? Nou, dit wel, met die chaise wel. Maar we hebben het ook wel eens gezien dat ze zo op de paarden zelf zaten, weet je wel. Maar ik vind het wel leuk. Ja meneer, mag ik even storen? Dat mag. Bent u hier lekker met de kleinkinderen vandaag? Ja, ja dat ben ik. Ja. Speciaal naar Aagterkerken gekomen? Speciaal van Goes naar Aagterkerken gekomen, ja. Ja. Nou, ik kom hier niet vandaan. Ik kom zelf van een ander eiland, dus je had daar andere klederdrachten. En die werd daar heel weinig gedragen. Maar hier wordt het nog veel gedragen. Dus ja, ik vind dat gewoon, dat heeft iets. Nostalgie, hè? Van harte gefeliciteerd, de nieuwe Zeeuws kampioen zijn jullie. Dankjewel. Hadden jullie het verwacht? Nee, echt niet. Nee. Het was ten eerste al heel moeilijk om gewoon alle reguliere ringen te steken. Ja, en de kamp ging gewoon super, dus ja, geluk. Kijken jullie terug op een geslaagde dag? Jazeker. Super dag geweest, fantastische prestaties, heel mooi weer. Geen ongelukken, dus ja, wat wil je nog meer? Heel veel tevreden gezichten.